Als in Warkum de giel-zwarte vlag op het toer stiert, dan weten de mensen het is veekeuringsdag. Al 112 jaar komen de kei uit de omkrieten naar de merk en draven middags de hinders door het zuid. Een dag vol tradities. Nog voor de dag. Succes allemaal. Welkom hè. Kees Peter. Hi. Ja, maar je moet even dingen. Ik heb zo. Ja, ga ik even doen. Boeren, wargers en boeteluur. Allegeer van harte welkom. Op wat kwartlien, dat mooiste plein van Friesland, uitkeersen is, schitter hier Joet, de beste kei, de beste kjeln van de boeren uit deze regio. We zijn natuurlijk grutskop dat dat plein uitkeersen is, dat mooiste plein. Aan de andere kant vernuivert het u zich net, want al 112 jaar lang op het 4e waasje in september is dit Sabisa natuurlijk het mooiste plein van Friesland. Daar kan geen enkele discussie over bestaan. Veekeuringsdag is in elk geval voor mij onder de juwendagse omstandigheden een hele drukke dag. Maar daarnaast is het mijn mooiste dag van het jaar. Omdat ik daar al van jongs aan eigenlijk, nou ja, idolaat, zoekhaast ze wel, dat is net een mooi Fries woord, maar dat jouwt misschien wel een beetje mijn gevoel daarvoor. Waar mijn mooiste dag van het jaar gewoon is. Onder de toer van Spannenburg werd het Frits de Jong. Frits en zijn dochter Setske binnen betoefde tuigers en doggen in verskate rubrieken mooi. Ze binnen al drok in het spier om de Friezen Peter Paul en Barend van Hielpen kleer te maken van Warkum. En het komt on op de details. En als je dan dit hinder sjoggen, dat het hier, hele plukken hier. En dan moet je als die oren maar even zien hoe ze worden als ze ze mooi skeren. En dan doe ik even zo. En dan gaat zij op de stoel en dan kan zij die eren mooi even skeren. Praat het ding nog wel. Zo, dan doen we zo even die eren er mooi uit. En dan krijg je een eigenlijk volle, vriendelijker gezichtbeeld van een hinder. En dan is het natuurlijk een prachtig mooi gezicht. Dat ik zeg wel, ze moeten als een Duitse herder op de kop. Hè? En dan moet ze ik mooi skien en mooi getoiletteerd worden. En mennen is contact met de mond van het paard hebben. En als je een goede hand voorin hebt en je hebt een goed contact, dan heb je twee dingen te doen. Proberen dat hinder in oprichten te rijden, daar kunnen we ze niet meer heen gaan. Het tweede punt is conditie. Dan geven we daar de bos terug en dan rijden we 3, 4, 5 keer week, 600 kilometer. Stappen, draven, kalm, sneller. Interval nemen ze dat. En dan beginnen ik altijd nog 2 of 3 keer week gaan we naar de manege en logeren. En dan doen we ook net als de hinders maar de hollen naar onderen. Die zitten dan maar een touwtje uit het hoofdstel heen onder de voeten terug aan een baststukje, aan een rechtstukje vast, aan een gordel vast. Dan gaan de hinders jep, rennen, draven op een cirkel. En door dat jep rennen verlengen je de rechtsspier. En terug aan rugspierverlenging kan je ook meer houding krijgen. En dan krijg je een soepele reg- en lendenpartij. Nou, hier loeken we even naar de box. En dan kan je zien wat houding is. Hij mocht iets schuiner in een schouder wijzen, iets meer zo. Want hij gaat heel heeg, maar hij moet
meer smitten. En als er dat doet, hebben we eerst de prijs. En als er het net doet, staan we vierde of zijde. Zo is het. Zo, je kan zien dat in de tilt ze heeg op. En ik achter heeg van de grond. Ik zeg wat er ben hinder die slepen de gultjes in het zand. Daar wat een fris hinder eruit zien. Ja, samen een fris hinder eruit zien. Het enige wat er het is, hij weer vroeger hiest. En toen kon hij de aandacht net bij de les houden. Toen heb ik hem castreren laten. En nu is het een run dus. En een run heeft wel eens de neiging om wat bruiner te worden. Wat het van komt, weet ik niet. Ik zeg wel, ze hebben speciale klieren in die testikels die ze zwart houden, zeker. Want ze gauw als je een hinder castreren, worden ze haast altijd bruiner. En dat is voor u was een nadeel, die oren weer git zwart. En als ze dan iets span hebben, dan stijlt dat wel eens een beetje. Hij shot dus net naar de fralie? Nee, hij shot net, ja. Hij shot net meer naar de fralie. Zo, nou. Jacob van der Valk uit Warken mist geen keuring. Die jaren met zijn zoon en opvolger Pieter is er zowat het hele jaar dwaande met deze dag. Een familietraditie, want ik zie Pake Jacob en Hoi Piet voelen geregeld in de prijzen. Mijn ouders nog, dat is vooral probeer om de malkieren dit jaar in. Het goed mooi te scheren dat ze dus duidelijk aanwezig zijn. Dat binnen een van de kwaliteiten van een koe. Om te laten van hoeveel melkopdruk dat ze dan hebben, hoeveel melk dat ze je aankennen. Nou, dat is een koe fantastisch mooi, die heeft een schitterend mooie beiering. Je ziet in feite nou alle bloed van de melkproductie gaat hier terug in. Dus hoe beter dat zichtbaar is en hoe mooier dat ze erop lezen, hoe beter de productiekwaliteit dat er aanwezig zijn. Want daar keur je dan in feite wel een beetje op. Als ze ervoor met de bekeuring, dan hebben ze ongeveer op 12 woeden staan. En nou, dat is normaal, ik kom met 12 woeden elke. En dan staan we dus eigenlijk vol op het jaar. Op het moment dat ze keurd worden, dan laat ze tongen dus het jaar mooi. Ze snappen net helemaal wat ze moeten, chef. Het is een beetje ongewonnen. Je goede twaalf in het westen wijzen. Niks verloren. Nee? Dat is mooi hier hoor, ja. Dat is echt Ja. alle hetzelfde mensen, maar ze zijn niet zo ouder. Wij bloeien God. Dat is het voordeel. Ja, wat is dat? Zie je dan maar.
Zit er in de basis al. In principe zal ik de dekken nog wel even op hebben. Vooral deze, want die is hartstikke koud. Hoe zegt u dat ze koud is? De herringen rechteraan staan. Hetzelfde buurs. De lietse herken die gaan alle rechteraan staan. Zie je hier, alle dit is ik. Die gaan alle rechteraan staan. Ja. Ah, zeg. Je bent wel mooi aan de gang. Je zit al wat naar je dan. No. Ik ben wel verliefd. Ames even aanspelen bij de kraan. Dit helpt dat bloot je lezen voor reserve. Ja. Dan kan dit niet in de auto. Daar is de bix. Wat is die er aan Hier neem ik alleen mooi. En Pieter rent met die en Henk rent met die en Dode is maar die reer. Ja, dan moet iedereen. Ja, wat hebben we? 1, 2. Voor de camera, Trudy, hè? Alles kan net doen. Huppakee. Wat is stilstaan met die akkoord net te vallen die op schil is. Oh, even. Zo. Even een papier hoor deze. Fleur, de kleur van deze keuring wordt mooi maken door zijn traditie en door zijn enorme gezelligheid. En dat is juist heel erg belangrijk en ja, we vinden het eigenlijk wel een hele eer om daar een mooi te doen en om die traditie in stand te houden. Maar de traditie druilt wel, zei het wel. Ja, dat wel. Ja, de traditie druilt wel. Ja. Ik geloof wel dat het vroeger echt een doel was van de keuring. Ja, om een gemiddelde vee omheen te krijgen. Hè? Om iedereen cent te laten van hoe iedereen het doet. Ja, op een bepaalde manier. En daar ik van te leren. Alleen ik denk, ja, hoe het daar is denk ik... zit er meer om, denk ik. Is het een beetje een bregen om te presenteren wat wij door als veehouders mooi sky en dat ik te presenteren aan de burger. Je wil lauws net de mindere daarin werden. Maar je realiseert je wel degelijk, nou, er komen een rom 100 kei op de merk. En dan kan maar één de beste worden. En wanneer dat jou sanomen dan eens een beetje roeken kennen onder die top, dan is het toch heel erg leuk. Als er in het rennen moet, dan als je hem dan een beetje oordouwen, want als hij begint te loeken, dan kust hij die kou helemaal niet op. Dus hij moet een beetje in beweging lopen, want hoe meer in beweging, hoe mooier dat zijn shell is. Zo van al jullie schoon verder ben wij begonnen hebben we een vakkerij die. Ja, dat is daar dit het resultaat van. Je hebt een eerste klas jaar. Het een prachtige sterke bovenbouw. Mooie en geweldige remmen. En een eerste klas jaar gewonnen. En dat is uiteindelijk het belangrijkste onderdeel van de show. Het is misschien een kanshebber. Mooie lange ribben. Mooi heet achterjaar. Mooie ophangbaan. Mooie droge poten eronder. Toch nog vanuit het kennen dit soort wezen kennen. Nou, nummer 60 opstellen. Nummer 60 iets sterker erin. Maar hoe is het verschrikkelijk de beste? Ja, 60, in het komen, heel best kilometer zit balans in, mooie lengte in het jaar en zet ik prima voor. Maar het volume heeft ze correct niet in het frame wat de voorgangster wel heeft. Zij het volgt er ook catalogus nummer 64, iets melkriekere komen. Wij hebben het mooiste jaar in jong, zet een correcte speenplaatsing achter het jaar er mooi in, met een hele beste ophangband. Maar in het frame wordt ze iets meer ontwikkeling, hè? Maar het is wel correct en de balans zit er prachtig in. Ik ben op zich goed tevreden. Ja, het is correct net elke keer. Maar dat jij erbij. Je hebt zelf net zo tevreden hoe die code, dat vind ik zelf wel heel het beste. Maar ja, bloed is sport. En als ze hem eronder zetten, dan hield de vorm van de dag doen. Ja, dan giet het goed. En eerst ging het twatsen en toen rolden ze dat om. Oh, ik dacht, ligt het nergens op. Echt niet, hè? Ben jij bij de jury geweest? Nee, de jury beslist nou. En dan ga je niks voor de 6 niks. En dat dacht ik niet, echt nee. Het wachtje is nou op de kampioen, maar op het zuid draven al de hindes.
Warkum is het stratenconcours is het enigste concours wat een stratenconcours is. En dat jouwt het jacket aan Warkum. Ik woon net naar alle stratenconcoursen, maar ik vind Warkum zo uniek. Dus dat wil ik net missen. Uw member hier het eerst altijd nog het damesnummer, maar toen kregen we denk wat meer, maar die hiesten dat die er wat voorkwamen en serieus member wat meer genomen. Ja, en toen ben ik eens begonnen. Ik weet het niet eens meer wanneer dat het correct weer. Maar ja, en eerst dacht ik echt, het is ik maar simpel 2 rondjes linksom, 2 rondjes rechtsom. Maar nou vind ik het mooiste wat er is. Ik kan er wel even op aanvullen dat mijn vrouw 2 keer uit de sjees tommelen is. En daar is ze op een gegeven moment een beetje banger voor geworden. Die zei ze in het lesje mij in de bochten. Toch een beetje kalmer hier. Ja, daar weet je ook geen prijs mee. Dan zei ik, Hollebek. Weet je wat? Maar toen is Setska starig zo'n wat begonnen. En nu is ze er helemaal lyrisch van. En dan ja, is het, ik net dacht dat ik zo lyrisch werd zo. Nee, wij hebben... jongens, ze sliept er nachts van een wedstrijd. Dit ben van die dingen die jaren erbij, hè, Gaspen. Hoe belangrijk is die kleding voor jou? Die jaren volledig bij de Friese sjees en het Friese tuighinder. Als dat er ook en zo, dan mist er een stukje nostalgie. Dat is heel belangrijk, ja. Op de fiets is altijd in het rode Gaspen. Dan heb je net volle kans als je verliest. Dit kinderen hield het zelf net? Nee, sommige mensen worden nooit grut. Nee, sommige mensen worden nooit volwassen. Ik ben blij dat er zelf Pieter kent. Ja. Dit is moeilijker. In het veld is het mooi om je heen te draven. En dan kan je zeggen, nou, die 4 of 5 let voorrijden. En dan ga je nog eens een kant. Je moet je heel rap werden. Maar je sureren, want dan wordt een beetje te let. Je rieden terug 2 rijen meisken en daar reageren de hinders haast altijd positief op. Het punt is wel dat je ze in de midden houden moet. Het oors kon je wel op een steentje terugten en dan heeft de jury natuurlijk daar wel kritiek op. Maar het is ja, des te meisken, een hele rij meisken. Dat maakt het prachtig. Die 4 zitten in de overkamping. Ik zou zeggen, laten we nog een keer heen en terugkomen. Je zit er net bij? Nee, je zit er net bij. Dus dat wordt net een hele hege klassering wat dat betreft. Nee, dat kan een heeg uit 5e worden, maar die telt net, hè? Nee. Zie je het? Dank je. Best wil je het? Bouke. Ja, vierde. Ik vond dat er heel best rond. Door dit van mij binnen, die moet ik vreselijk een best wedstrijd. Maar het is een mooie plaatsing. Hey, dan hebben we Setske gauw in het Fries kostuum hijsen. Barel die er mooi bij nou. Ja, ik moet zeggen dat ik er nou net eerst om stond te springen om in zo'n kostuum. Ja? Want je wilde net knapper van mij. Zo'n Jerry is er op een kap. Maar, Mijn vrouw is eigenlijk 100% kleding. Daar doen wij niks aan. Schermatje net onderhouden. Ja, de Vitalin, de onderrak, de zakken, alles wat dat het betreft. Het zilver, het jaarijzer, het mutske,
Ja, dat onderhoudt mijn vrouw perfect en nou is Setske daaraan wend. Maar moet je luisteren, ik ga er in het spijkerbroekje heen en die omklaaierij, wat een bliksem. Je zoon zei ze kennen, ik wil wel terug in het spijkerbroekje, want daar rent het hinderlijke goed om, maar dan gaat er iets van. Ja, dat zoek ik net, dat zoek geen gezicht wezen. Maar iedere voetbalclub heeft zijn eigen tenue, het Fries kostuum, jet bij de Friese sjees en het Friese hinder. En dat moet je nooit zitten laten. Bij de kei komt het er nou op aan, de kampioenskeuring. Van der Valk maar dat in de strijd van de boer met de beste collectie opneemt in de maatschap Heitema Heidsma uit Koudem, een fokker van formaat. De collecties komen erin. Ja, maar Peter. Kuper en Kalbeek die mooien deze collecties keuren. En wij mooien ervan genieten. Ja, dit is het totale beeld van het bedrijf. Dus het is altijd wel, ja, ten eerste moet je heel het meeste bij elkaar hebben. Het moet wat bij elkaar rennen. En ja, het is altijd wel spannend om te letten van wat voor complexiteit je hebt. Nou, Jacob zet je eerst komen Rick en Medel. En dan gaat Kuper is een Tajon. Toch hebben we meer vanwege de meer uniformiteit en meer individuele kwaliteit. Die van de groep van Heitema, Ian Ademoits en de groep van der Valk op het werkbladje. Dus proficiat, applaus. We zijn nu een jaarkampioen en een gewone kampioen. Dus we moeten nu nog eerst met 2 en dan nog een keer met 3. Zit er echt een winnaar bij? Of? Nee, er zit net echt een winnaar bij. Ik spuit je er olie op. Olie? Ja. En waarom doe je dat? Nou, de zin nog straks zeggen, dan zoek ik naar de ring in. En dan kan je wat waarom ik het niet hebben. Dan linsen die van u meer dan de rest. Ben dat de trucjes? Nee, dat ben geen trucjes. Dat ben gewoon, dan maken ze het wat mooi is nog mooier. Ja, precies. Nee, er zit geen truc om. Het is echt alleen het mooie nog mooier te maken. Ja. Er is niks mooier om een keisasje in te letten. Van Saffelmeester. En dan kan ik zelf als boer zijn elke dag in het werk binnen. Maar zo'n mooie kei. En dan ben wij grutsk op dat we die is mooi. Dan ga je nog weer kiezen. Dan lopen we er nog eens omheen. Alle 3 de uien zitten perfect aangesloten. Er zit overal een zeer goede ophangband in. De bodem van het uien is lang genoeg, dus er zit voldoende lengte in het uien. En een mooie speelplaatsing. En wij hebben gemeend om de 52 aan te wijzen als goed met het beste uien. Van harte gefeliciteerd. Proficiat. Nou, dankjewel. Je stoel vooral wat. Het is wel een goed jaar, maar ja, we zorgen nou een totaal beeldje. Hè? En het totale beeld van de kool is, hij is wat liets. Dus ja, dat is wel een verrassing. Hier wordt de kwaliteit direct beter. En een mooie volle rubriek, dat is mooi om te serveren. En waar leidt het dan, denk je jou? De liefhebberij van de boeren. Er vallen meer keien in de prijzen. Mooi. En dan met name de betere vorm van het kruis en dan de helling van het kruis. En de toch even enigszins een beetje meer kwaliteit in het achterjaar. En toen is man besloten om catalogus nummer 61 kampioen Aardigheid te maken. En catalogus jouwer zo, Uiteindelijk wordt Billion Eileen van de maatschap Cupus uitroepen tot algeheel kampioen van 2012. De koe van Kuipers is een zeer harde koe. Met heel veel middenhand. Het prachtige uier. Zit er heel sterk onder. En benen die ze supergoed gebruikt. Dus in zijn algemeenheid is het gewoon de meest sterke en duurzame koe die we hier vandaag op de keuring gezien hebben. Nu komt de damesrubriek van de Friesen. Dat doet Zetski mooi met Pieter Pauw. Nou maar even scrollen, ja. Yeah!
Misschien is Setske nou wel fanatieker. Dat heeft misschien maar de jeugdigheid uit te staan. Misschien wel fanatieker als mij. En nou hebben we wel eens dat zij... We hebben laatst een concours gehad, dus toen ik leekst met Pieter Paul. Alder leekst. Ik denk dat ze me nooit jongen hebben, dat we in Grijns. 1 uur later. Dezelfde hindert wel in de baan en Setske sting alder heekst. De plaats is geëindigd nummer 1. En nummer 1 is Nielsen van de Kuppenburg en Jolanda Schreuder. Dan heb ik u net gevraagd, heb ik u net gezegd, ik hoop dat de jury ook luistert naar u. Want u heeft heel veel applaus gegeven van nummer 31, Peter Paul. En de jury heeft naar u geluisterd. Peter Paul op de eerste plaats, 6 keer. En op de tweede plaats al geëindigd Maurits. En dat is de hengst met Emmy de Jong Wester. Ik zou zeggen, dames, kom met de paarden. En voor natuurlijk Seske de Jong en Peter Paul. Seske de Jong met Peter Paul. En uiteraard feliciteren we natuurlijk ook Frits de Jong. Je bent 6 knul krijgt de eerste prijs, jongen. Waarom? Omdat wij het een heel mooi tuig in de voen. Die mooi front hier, voor hele goede beweging. En achter zelfs super weer. Heel beste beweging. Goed onderbrengen, hegen optillen. Weer dik in waarde. Sunlight, daar komt hij onder nummer 5. Het slotnummer van het tuigje is 2 spontuigines Fries Cross met dame en heer in Fries kostuum. De finale. Het is een prachtige dag. Warkum het wat apart. De meesten eromheen, alles, de entourage. Het is altijd weer mooi om je te wijden.